Leuk om te bellen met Cindy Brok. Die is directeur op de Vincent van Gogh School in Remung. En Cindy verzachtte in de jaren 90 geloof ik dat een multiculturele school is. Dat klopt en het is nog steeds een multiculturele school. Mag ze dat nog gewoon zeggen? Dat mag ze nog gewoon zeggen, ja. Want hier zit op de Donderberg, wie veel nationaliteiten had ze door rondlopen? Nou, ze zeggen altijd op de Donderberg zelf lopen meer dan 90 nationaliteiten. Ja. Maar hier op school zit er wat minder. En dan zou ik het nog eens precies moeten nakijken. Maar ik denk dat het er op het moment tussen de 40 en de 50 zijn. Ja. En ziet u dat als zegen of is dat ook wel eens een struikelblok? Nee, ik vind het vooral een zegen. Het is een verrijking om van elkaar te kunnen leren en elkaar te leren begrijpen. En het brengt heel veel, niet alleen voor onszelf als leerkrachten, maar met name ook voor de kinderen. Ja. De wereld wordt letterlijk hier in de school een stuk groter voor. Ja. Doe deels met meertaligheid, de ganse dag. Ik deel de hele dag met meertaligheid. Maar de voertaal blijft gewoon Nederlands natuurlijk op school. Maar verdienen wel de hele dag met meertaligheid. Maar ontsteekt er, want we komen straks nog op het Limburgs goed, ontsteekt er bij dich ook een soort nieuw Nederlands met al die invloeden van boete af, dat er leuke, grappige zinnen werden gemaakt en zo? Nou ja, dat maakt ze natuurlijk wel met. Hè? Als kinderen het Nederlands leren, dat ze de uitspraak niet goed doen. En dan wordt er natuurlijk wel eens met gelachen. Maar dat moet toch kennen. Hè? Dat weten we van elkaar. En dat weten ook de kinderen van elkaar. En humor is nodig. Zeker in de tijd van corona. Dat is alleen maar mooi. Ja. En dat hebben we ook gezien. Hè? Want we hebben heel veel talen natuurlijk hier op school zitten. Maar daar zullen we het straks ook nog over hebben. We hebben hier ook Limburgs dialect naar school aangeboden. En natuurlijk is er ook heel veel lachen bij in het begin met typische Limburgse woorden, wie schottelsplak. En dan kunt ze zelf wel verder bedenken, denk ik. Ja, zeker. Want de best dus de ganse dag heel bezig met, al die kinderen moeten toch Nederlands leren. Want ze zitten op een Nederlandse school, dat is wie het is. En dan geeft ze daar boete ook nog eens met dat plat aan de gang. Dat vergt wel een hoop van die lui, denk ik, hè? Ja, wat ik hier op school merkte, was dat vooral het onbekend zijn voor elkaar maakt dat mensen zich ook niet begrijpen. Maar wat ik wel zei, en dat heb ik ook tegen Attie gezegd, wat hij die Limburgse lessen gegeven heeft, het zijn wel de nieuwe Limburgers van straks. Want vooral ook bijvoorbeeld de Syrische vluchtelingen en hun kinderen, die willen zich echt hier blijven vestigen. Dus dat zijn wel ons nieuwe, toekomstige Limburgers. En wat ik wel merkte, elk land heeft zijn eigen dialect. En dat weten we zelf ook als toesbus en lokaal zijn dialect. Dat voelt veilig, dat voelt vertrouwd. En dat geldt voor die kinderen natuurlijk ook. Dus het begrip dialect is wel bij iedereen bekend. Nou, en toen hij ik zo gaat van, we geven hier op school Nederlands, maar in de naschoolse activiteiten hebben we ook al Frans, Engels en Arabisch gegeven. Ik denk, het zijn de nieuwe Limburgers. Veilig en vertrouwd voelen, thuis zit ik bij het Limburgse dialect, of in hun eigen dialect. Maar wie zo chic zou het zijn als die nieuwe Limburgers ook straks allemaal dat Limburgse dialect begrijpen en een beetje kunnen spreken. Ja. En zo is het idee ontstaan. Maar dan moet het natuurlijk eerlijk zijn, Cindy. Die lui zijn vaak die had net een plan gehad van grond in Limburg wonen. Dat had met beleid te maken en was het terechtkomst en misschien ook voor een deel toeval. Dus er moesten wel gaat enthousiasmeren misschien wel voor dingen waar ze net bewust zelf voor gekozen had. Nee, dat klopt. Maar kinderen vinden heel makkelijk te enthousiasmeren. En omdat ze natuurlijk vanwege de onderwijstijdverlenging al naschoolse activiteiten hadden, wat ze heel erg leuk vinden. Want als op school kunnen de kinderen na school allemaal nog kiezen uit activiteiten die ze dan nog 1 of 2 keer per week kunnen doen. En 77% van de kinderen doet dat met. Nou, en wie we toen het idee opperden om ook Limburgse taal ertussen te gaan doen, dat vonden ze gewoon kei leuk. Dus we kosten maximaal 10 kinderen meedoen bij de eerste groep. Nou, die hebben we zo bij elkaar. Dat wordt gauw gevangen, oké. Dat was gauw gevangen, ja. Neem ik even met naar zo'n les of zo'n samenkomst. Wie gaat dat? Is dat dan rijtjes opdreunen of zo? Nee, dat is zeker geen rijtjes opdreunen. De kinderen beginnen gewoon met lekker huiselijk Limburgse kwartiertje in het begin. Ja. Met een tasje thee, met een koekje erbij. Met even gezellig bijkletsen met juffrouw Attie. En daarna zijn ze eigenlijk met elkaar hun eigen les verder gaan ontwerpen. En dat hebben ze gedaan door het Limburgse koppelen aan Limburgse gebruiken en tradities. En over die Limburgse gebruiken en tradities hebben ze ook filmpjes gemaakt in 2-tallen. Ja. Er werden alleen maar Limburgs gekald in de les. Dus in het begin was dat best voor een aantal kinderen die het helemaal nog niet verstonden of nog nooit gehoord hadden even winnen. Juffrouw Attie begint in het plat gewoon. Ja, juffrouw Attie kalt gewoon in het plat. Rechtdeurig, oké.
rechtdeur. En dat is ook heel chic. Kinderen zijn niet verplicht om in het plat terug te kallen. Uiteindelijk konden ze dat wel doen, omdat ze dat zelf ook chic vinden. Ja. Nou, en toen ging het over wat weet je al van Limburg, Limburgse gebroken. En we hebben kinderen een beetje Limburgs gesproken. Nou, en toen hebben ze eigenlijk, zijn ze toen met de groep gekomen tot een aantal thema's, hoe ze verder met een slag houden in het Limburgs. En dan zijn ze daar filmpjes over gaan maken. En dan moesten ze denken aan thema's als de vastelovend, Limburgs eten en drinken, Limburgse beroemde mensen, Kuipers hebben ze een filmpje over gemaakt, gebouwen, Limburgse gebouwen. Allemaal dat soort thema's. Ja. Nou, daar zijn ze met een slag gegaan. Daar zijn ze informatie over gaan opzoeken. Het heeft ze daarbij geholpen. En tussendoor komen natuurlijk ook allerlei Limburgse taal aan bod. Bij het thee drinken, maar ook als ze gaat opzochten. De voorzetsels, het tellen in het Limburgs. Dat kunt je zo gek niet bedenken. Maar het kwam dus eigenlijk al lerende rondom de thema's. Wat ik net zag, zoals vastelovend, eten en drinken, et cetera. Werden de bijpassende Limburgse woordgebruik. Nou, uiteindelijk heeft het geresulteerd in prachtige filmpjes over de vastelovend, over het eten en drinken. De prins van het jaar is gekomen, daar hebben ze geïnterviewd. En het chique was, ze hebben niet alleen Limburgs geleerd, maar door zijn iMovies te maken hebben ze ook bepaalde technieken geleerd. Wie ze dat met de iPad moesten doen. Ja, ze wilden Limburgse gebouwen in beeld brengen. Nou, we hebben een greenscreen hier op school, dus je kunt ze heel mooi binnen 4 seconden voor zo'n Limburgs gebouw staan en het opnemen. Het groepje wat het ga over Limburgs eten, die wilden knapkoek bakken. Dus met het greenscreen hebben ze een keuken op de achtergrond gezet. Dus het heeft zelfs nog meer effecten dan alleen maar Limburgse taal. Ja, dus de taal is een heukske om een soort van levend werkstuk bijna te maken. Dat is het uiteindelijk wel geworden. En ik ben super trots op de kinderen, want ze hebben ook een officiële presentatie gehouden voor belangrijke Limburgse mensen op school in de aula. En dat vonden ze heel spannend, maar ook wel kei chic. En het is inderdaad een prachtwerkstuk geworden. Er zijn 4 prachtige filmpjes getoond. Ze hebben over juffrouw Etty verteld, want het is natuurlijk wel afhankelijk van het enthousiasme van de leerkracht wat dat geeft, of dat enthousiasme ook overslijt op de kinderen. Nou, dat is geweldig gelukt. En ze vinden het hartstikke jammer dat we nu door corona het nog niet opnieuw kunnen opstarten. Nee. Want er staan heel veel nieuwe groepen te popelen om met de Limburgse les aan de gang te gaan. En wat ik in het begin zag, dat vertrouwen, dat zich fijn voelen bij elkaar door zijn dialect, dat geeft toch een stuk geborgenheid. En dat hebben de kinderen ook heel duidelijk ervaren. Ze hebben het ook echt gemist wie het voorbij was. Hadden ze dich en mij en andere Limburgers ook een beetje een spegelvuur ermee Cindy? Want ze ziet natuurlijk dingen aan ons die ze ook misschien niet gewend zijn van Heemoed. Dat heb ik bij die lessen niet ervaren. Nee. Ik ben er natuurlijk niet iedere keer bij geweest. Dus dat is misschien beter als die vraag te beantwoorden door Etty. Maar het is niet zo. Kinderen willen gewoon ook van elkaar weten en leren. En ze willen elkaar ook beter begrijpen waarom ze dingen anders doen als dat verder doen. Of waarom het in het ene landje wel normaal is om een handje te geven en in een ander landje niet. Dus het is eigenlijk bij de kinderen nooit een issue geweest van een spegelvuur haaien of dat bepaalde dingen beter waren dan in andere landen. Absoluut niet. Kinderen willen erbij huren eigenlijk. Ja. Hey, en nu zul je dit dan doen en daar best wel trots op. En juffrouw Etty, gewoon ik van hoe het ook, die vindt dat ook te gek. Krijg je veel angerschoelen over de vloer die eens komen kijken? Ja, is het een soort olievlek? Er zijn scholen die zijn komen kijken of die informatie opgevraagd hebben. Ook scholen boetes eigen bestuur. Maar het is natuurlijk best wel bewerkelijk en intensief. En als je dat iedere week op een school thuis, als meerdere scholen komen, het moet ook allemaal voor de leerkracht te behappen zijn. Want dat was nog het moeilijkste. Ik wou dit eigenlijk al 2 jaar. Maar vind maar eens immers wat dat kind kan geven, die Limburgse les, op een goede manier. En dat ook met een gemengde groep kinderen goed om kan gaan. En uiteindelijk is Judith Jansen van de Limburger toen een keer bij mij geweest van een ander project. En dat hoorde dat per toeval. En dat zei ik gewoon niet helpen. Ik zet een stukje een oproep in de Limburger. Nou, en Etty heeft dat gelezen. En het toeval wil dat Etty mijn juf van vroeger is. Die in de 2e klas zo. Het is wie leuk in het zien. Dus Etty kwam stemmen in dat jaar hier in school. En liep daarna bij mij binnen en zei: zoek ze nog altijd immers voor de Limburgse les? Ik zeg: ja, Etty, wieso? Ja, zou ik dat mogen doen? Ja, en ik ga me natuurlijk geen betere juf kunnen wensen dan mijn eigen juf van de 2e klas. En die heeft dat echt op een geweldige wijze gedaan. Ja, kent Etty allemaal, is sowieso een enorme liefhebber van het Limburgs dialect. Het zingt in het dialect, het spreekt in het dialect. En het heeft
Limburg in zijn hart en nieren en zijn hele lijf zitten. Dus, maar dus eigenlijk is elke school die dit wil, had wel een etty nodig. Die verdient eigenlijk een juf etty. Nee. Ja, die moesten maar vingen dus. Dat is wat ze zeggen. Ja, dat is wel zo. Ik ben ervan overtuigd dat natuurlijk anderen het ook kennen. Maar ja, dat het wel mede het succes bepaalt dat het de eerste keer zo'n grandioos succes geworden is. Anders was het beslist ook leuk geworden, denk ik. Maar de leerkracht doet ertoe. Niet alleen met rekenen, lezen en de andere primaire vakken. Maar ook met een vak als de Limburgse taal. Ja, zeker. En nu is het natuurlijk hartstikke moeilijk te meten. Dat snap ik wel. Maar die kinderen zitten bij juf Etty. En die zitten natuurlijk ook in de reguliere lessen. Merk ze dat het een bepaalde, zal ik zeggen, schoen gaat aan de school? Had ze toch het aan uw dagen ook? Daar hebben we zeker gehad aan gehad. En wat natuurlijk ook meespeelt, vrijdag een bepaalde jaargroep van gekozen die als eerste zich mochten opgeven. Ja. Met het idee van, als er te weinig zijn, kunnen we altijd een andere jaargroep zich laten opgeven. Nou, dat was jaargroep 6 bij ons. En de reguliere leerkracht van jaargroep 6 was Ankie Stine. Ja. En Ankie Stine is de zus van Petra Stine, ook bekend bij u. Zeker. Ankie geeft les op school. Is ook een Limburgse, dus ja, dat genoot met de kinderen. Dus dat is er heel druk met komen kijken. En heeft dat ook in de les een stuk teruggepakt door erop terug te komen op die filmpjes. Bij de presentatie waren heel het team aanwezig. Ouders kregen er log van, zal ik maar zeggen. Die vond je dat chic. Maar ook gewoon het idee van dat we dat überhaupt met de kinderen doen hier op school. En dat we ze zo ook helpen om zich toch het sneller toe te laten voelen hier in het Limburgs. Ja, dat werd wel zeer gewaardeerd. Oké. Het is niet zo dat iedereen ineens in alle klassen knapkook ging bakken. Dat dan wel niet. Maar er werd wel ook, niet alleen door de kinderen, maar ook door de leerkrachten. Ik zag, het zou wel chic zijn als we dat project dit jaar toch ook nog weer een keer kosten gaan draaien. Ja, en dus doe hast er verstand van. Het is natuurlijk ook jaloersmakend om te zien wie makkelijk kinderen uiteindelijk met taal omgaan. Hè? Dat gaat veel makkelijker dan als virus dat nog kon aanleren allemaal. Ja, wie jonger de kinderen zien, wie makkelijker ze nu taal oppakken. En eigenlijk is het hartstikke knap als je daarbij stilstaat wie veel talen sommige kinderen gewoon spreken. Dus, maar dat is een feit. Wie jonger ze zijn, wie makkelijker een taal op te pakken is. Nou, alle reden voor u om door volle bak dan met deugd te gaan. Cindy, dankjewel voor die tijd. Mooi project. Ja, heel graag gedaan, Ruud. We zijn er heel blij met. En maar waar het dus vooral om gaat, is dat de kinderen er heel veel plezier aan hebben. En ook Limburgs gaan kallen als ze gewoon lekker boet in de wijk in spelen zijn. Dat verbindt. En verbinding is heel belangrijk als je met heel veel culturen bij elkaar zit. Zo doen we het voor. Dankjewel. Oké, graag gedaan. Hoi.